Ja, beste mensen, welkom bij de tweede aflevering van Tresor Treeste Televisie. Hier in de Gisbert Japik-zeel, maar om ons hinnen de portretten van alle winnaars van de Gisbert Japik-prijs zond 1947, proberen we alle weken een paar dichters, schreeuwers dichterbij te brengen en te zien als ze u wat treeste bieren kennen. Joert steen ik voor het portret van Trinus Riemersma, een van de belangrijkste Friese schreeuwers in de 20e eeuw. Hij was binnen in 1938, verstaan in 2011, maar echt een figuur in die Friese literatuur. Benammen in de jaren 60, 1964, zijn roman Fabriek, waarin hij echt die literatuur naar een oren die mensen bracht, seksuele taboes terugbruts. Nou ja, ik al het orenwerk nog van Trinus Riemersma, het is echt een reus in de Friese literatuur. Essays, proza, maar hij is ik bot wordt als dichter. En ik heb een prachtig gedicht wat trees biedt, vooral toch relativering. En toch vooral te litten hoe belangrijk de lietse dingen in het leven binnen. Het gedicht heeft een titel, een hele mooie titel, Vers 74. Ik draag het voor, eerst in het Fries en dan in het Nederlands. Als ik mijn oren sterren moest, wat zou ik nog uitheljen willen? Een laatste brief schreeuwen aan haar, afskieën nimmer van een vriendinsje, wat regel je voor de baan? Nee, neert van dat alle gerre, ik wil naar mijn deer net regeren, het redt hem ik wel zonder mij. Er is neert om glad te strikken, er is mij neert in de waai, misschien zoek ik even in het tuintje, of wat gazel opkomt. En naar Lemstra rennen om een kroket, die zoek nog wel eens eten willen. In het Nederlands. Vers 74. Als ik met een uur moest sterven, wat zou ik dan nog willen doen? Een laatste brief schrijven aan haar, afscheid nemen van een vriendinnetje, wat regelen voor de kinderen? Nee, niets van dat alles. Ik wil na mijn dood niet regeren. Het loopt ook wel zonder mij. Er is niets om glad te strijken. Er is niets dat me dwars zit. Misschien ging ik even in de tuin kijken of het gras al opkomt en bij Lemstra een kroket halen. Die zou ik nog wel eens willen eten.